Well, just a reminder of our breaking story here. CNN has learned that Alexei Navalny has died. That's according to the Russian prison service. Prison officials say Navalny felt unwell after a walk and then lost consciousness. Dit is Michail Fishman. Hij is journalist, Russisch. En hier hoort hij live in de uitzending over de dood van Navalny. Ну, я могу сказать, как это прошу прощения. First thought is that your brain starts to cancel it, to find a way to not to admit it. And then after some time, you basically bump into this reality and you just understand that there is no way out. Zijn tv-shows neemt hij op vanuit Amsterdam. Noodgedwongen, want in Rusland kan hij zijn werk niet doen. Hij is gevlucht. Dat is ook de realiteit voor Russische oppositieleden. Ze worden vervolgd, verbannen of erger. One of Russian President Vladimir Putin's biggest opponents gunned down. No, we are not afraid. This is a wake-up call. Wat is er na het uitwissen van de oppositie nog over van het tegengeluid in Rusland? Even with Navalny's death, we still see this moral strength to not to back down. If I had gone to Russia, I think I would have been detained at the airport. Dit is hoe Rusland het land werd waar oppositie voeren eigenlijk niet meer kan. Mei 2012. Dit zijn de Bolotnaya-protesten, vernoemd naar het plein in Moskou. Tienduizenden mensen demonstreren in de straten van de hoofdstad. Ze zijn boos over de in hun ogen frauduleus verlopen parlementsverkiezingen, waarbij de partij van de macht als winnaar uit de bus kwam. Putin's party, United Russia, they basically rigged it so vividly that everyone saw it. And that's when Bolotnaya movement started and people took out to the streets. And Navalny became the leader of this movement. Het zijn de grootste protesten in jaren, maar ook het zwaarste politieoptreden tegen burgers en oppositie sinds de val van de Sovjet-Unie in 1991. And that's when basically Putin's new era started. It was a big sort of boiling moment for Russia, which expected change and didn't want Putin back. But this turning point was, of course, suppressed by the Kremlin and the government and law enforcement, of course. Honderden mensen worden opgepakt. Onder wie? Alexei Navalny. A pitched battle erupted in central Moscow. En een andere grote oppositieleider op dat moment, Boris Nemtsov. So my father understood early Putin's intentions to make Russia once again an authoritarian state. Wat volgt zijn tientallen rechtszaken en hoge gevangenisstraffen. New legislation was introduced in the parliament. High fines for taking out to the streets. Other laws that criminalized street opposition to Putin. He took it personally, of course. Die nieuwe wetten zorgden voor verscherpt toezicht op critici van het regime en maken het ook makkelijker om hen te vervolgen. Dit is het aantal strafzaken tegen onder meer politici, advocaten en journalisten. En je ziet, vanaf 2014 stijgt dat aantal. En dat heeft alles te maken met dit moment. The moment Russian troops smash their way into Ukraine's Crimea airbase. Backed by armored vehicles, gunfire and stun grenades, special forces supported by pro-Russian militia stormed the Belbek compound near Sevastopol. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Met het begin van die derde termijn van Poetin en die nieuwe, strengere wetten legde Rusland stap voor stap critici het zwijgen op. En terwijl de situatie in Oekraïne escaleert, is Poetin helder. De Krim was en is van Rusland. 17 марта в Крыму состоялся референдум. В голосовании приняло участие более 82% избирателей.
более 96% высказалось за воссоединение с Россией. Цифры предельно убедительны. Vanaf dan is de Krim officieel geannexeerd. En wie daarover twijfelt of het er niet mee eens is een verrader of buitenlandse agent, zegt Poetin. What we learned is that censorship and war always come together. When Putin took Crimea, what happened was the overthrowing of the public mood. The protest against Putin basically stopped. Discontent basically stopped existing because Russians accepted and welcomed sort of getting Crimea back. Dus voor tegenspraak en verzet is nog altijd geen ruimte. Dat zie je ook aan alle strafzaken tegen politici. Vanaf 2014 worden dat er steeds meer. En vooral dit moment, in 2015, is belangrijk. De moord op de tot dan toe belangrijkste politieke tegenstander van Poetin, Boris Nemtsov. In februari van dat jaar schiet iemand hem hier, vlakbij het Kremlin, 4 keer in zijn rug. One of Russian President Vladimir Putin's biggest opponents gunned down. He was Putin's most outspoken critic. Dit is de dochter van Boris Nemtsov, 9 jaar later. We spreken haar deze week over haar vader en de gelijkenissen met Navalny. Was it immediately clear who was behind the assassination? For me, yes. I do remember clearly that I said one word, Putin. We have no doubts who killed my father, who ordered the killing of my father, and we have no doubts who killed Alexei Navalny. It was Vladimir Putin. Jana Nemtsova is journalist, activist en komt sinds de dood van haar vader op voor vrijheid en democratie in Rusland. Putin is afraid of people getting together and acting, and I think that he understands that lots of people in Russia are longing for change, and they are very tired of him. Maar die kritiek uitspreken wordt nog lastiger met weer een nieuwe wet waarmee het mogelijk wordt ongewenste organisaties te verbieden. Een nieuwe truc van het Kremlin om kantoren van NGO's, media en politieke partijen te sluiten. It's like a path. For Putin, his fight against freedom and against free people and against those who oppose him, it's a path. And with every new step, he allows himself more than before. The protests and the detentions started in Russia's Far East. Het is 2018 als een nieuwe protestgeneratie opstaat. De aankomende presidentsverkiezingen brengen tienduizenden, vooral jonge mensen, op de been. Ze kijken minder naar de staatstv, vaker naar YouTube-video's, zoals die van Alexei Navalny. Het zijn de grootste protesten sinds die op het Bolotnaya-plein in 2012. Они очень жестко давили вперед. При этом действительно я такое, по крайней мере, еще не видел раньше. The opposition felt itself at force. Then YouTube videos of Navalny started gathering millions and millions of views, and audience became again receptive of these signals and messages that opposition leaders were sending. That was when the opposition started gaining momentum again. Yes, that was 2018. Meer protesten betekenen ook meer processen. In de periode 2018-begin 2022 komen er in totaal 24 strafzaken voor de rechter waarin politici terechtstaan. In 8 gevallen komt het tot een gevangenisstraf of vrijheidsbeperking. Zij bijvoorbeeld vanwege het overtreden van de hygiënische voorschriften en coronaregels bij een protest voor Navalny. En zij werd een maand nadat ze zich verkiesbaar stelde opgepakt voor fraude. Velen, onder wie zij zelf, denken dat die aanklachten verzonnen zijn om haar politieke activiteiten te stoppen.
Ook Navalny wordt in die periode meerdere keren opgepakt en veroordeeld. Onder meer voor het verduisteren van een partij Hout en het organiseren van politieke manifestaties zonder toestemming. De Russische kiesraad sluit hem uit van deelname aan de presidentsverkiezingen. En opnieuw wint Poetin de verkiezingen. En hij blijft president. Got himself re-elected in 2018. He lifted the pension age, which is a very sensitive subject for so many Russians. And then the whole thing started again. Navalny was very powerful even when he was in prison. So he basically set the political agenda, how to oppose Putin. And Navalny, of course, was the face, the leader, and the organism of this opposition to Putin, who became more and more repressive with every next step, month, year, whatever. I think that 99% of Russian independent journalists had to leave during the first month of the war. TV Rain website was blocked by the official watchdog. For 12 years, we remained the only independent news channel in Russia. We had to leave, forced out of the country by new repressive laws after the first week of the war. Our freedom crushed by the authorities. They blocked it while I was on air, actually live from our Moscow studios. And at around 7 a.m. in the morning next day, we were in the airport with my family and our kid, and we never came back, of course. Net als Fishman vluchten veel journalisten en activisten het land uit. Veel mensen die blijven en zich uitspreken tegen de oorlog, worden opgepakt. In 2022 bereikt het aantal politiek gemotiveerde strafzaken in Rusland het toppunt. Meer dan 700. We have a lot of political prisoners. Just ordinary people are in prison because they voiced their support for Ukraine. Die periode worden steeds meer oppositieleden vervolgd. Een bekend voorbeeld is Ilya Yashin. Die voormalig oppositieleider zit een straf uit van bijna 9 jaar omdat hij over Russische oorlogsmisdaden publiceerde. En deze politicus, Vladimir Kara-Murza, moet 25 jaar zitten voor het in diskrediet brengen van het Russische leger. Volgens de laatste berichten gaat het slecht met hem. En dit is Andrei Pivovarov. Hij is veroordeeld tot 4 jaar cel omdat hij directeur is van een in Rusland verboden oppositiegroep. I think that very few people can make this choice to oppose Putin because it means immediate risks to your life, no prosperity to you and to your family. It's very scary. Want een paar weken na de oorlog komt er in noodtempo nieuwe, nog strengere wetgeving om afwijkende geluiden de kop in te drukken. Wie valse informatie over de oorlog in Oekraïne verspreidt, kan tot 15 jaar cel krijgen. Ook is het verboden om kwaad te spreken over het leger. The name of this article is Discreditation of the Russian Armed Forces. And this definition is very broad. You say, I think that Zelensky is great. You can get to prison. Net als haar vader kritisch was over de inval op de Krim destijds, laat Zhanna zich kritisch uit over de oorlog nu. Is it difficult for you to travel back to Russia? My grandma died this week. I couldn't attend the funeral. So I can go to Russia. I have a Russian passport. If I had gone to Russia, I think I would have been detained at the airport. Hij liep hetzelfde risico. Maar toch koos Navalny er 3 jaar geleden wel voor om terug te gaan naar Rusland. Om vanuit daar de strijd aan te gaan met Poetin. Hij werd van het ene strafkamp naar het andere strafkamp gesleept.
steeds verder verwijderd van het centrum van de macht, Moskou. Uiteindelijk overleed Navalny hier, in IK-3 in Siberië. Dan rest de vraag, wat is er nog over van de Russische oppositie nu Navalny dood is? Вот здесь вот стоят коробки, в которых 105 тысяч подписей граждан России, подчеркиваю, собранные на территории Российской Федерации. Deze man, Boris Nadjezdin, verzamelde genoeg handtekeningen om het in maart op te nemen tegen Poetin. Maar duizenden handtekeningen zijn ongeldig, aldus de Russische kiescommissie. En dus wordt ook Nadjezdin uitgesloten van deelname. Решение, в принципе, ожидаемое. We don't have a position in Russia. I just ask you not to apply the democratic framework to Russia. Russia is an authoritarian country with no opposition. We have resistance. It's like living under occupation. It's like living under armed occupation, where if you can resist, you resist, but you cannot build a political structure. It's simply impossible. Toch durft de vrouw van Alexei Navalny het aan om zich op te werpen als nieuwe oppositieleider. Я буду продолжать дело Алексея Навального, продолжать бороться за нашу с вами страну, и я призываю вас стать рядом со мной. She could unite everyone under Navalny's name. So many Russians relied on Navalny as their beacon of light during these dark times. Well, now this light is there again. Julia staat nu voor een groot dilemma. Als ze terugkeert, wacht haar vrijwel zeker hetzelfde lot als haar man. Een veroordeling tot een lange gevangenschap. En als ze niet teruggaat, krijgt ze dezelfde problemen als andere Russen die vanuit het buitenland proberen de leiders te bestrijden. Ondertussen doen de machthebbers in Rusland er alles aan om haar imago kapot te maken. Посмотрите на улыбающееся, счастливое лицо вдовы Навального. Такое ощущение, что она ждала этого события все эти годы, чтобы развернуть свою политическую жизнь. En zo zien we hoe Rusland opnieuw ieder tegengeluid de kop in probeert te drukken. Laat ons in de comments weten of deze video je meer inzicht heeft gegeven. Abonneer je en tot volgende week.